We zijn te gast bij de Kleine Tovenaar in Maasnieuw en hebben een gesprek met Joes Bona. En die heeft een boek geschreven over de koe die in juli 2021 100 kilometer afgelegd heeft. En deze koe deed dat niet over de weg. Nee, deze koe is in de Maas terechtgekomen toen we hier zo hoog water hadden. En kwam uiteindelijk in de buurt van Nijmegen aan de kant met behulp van de brandweer. En ja, het is natuurlijk wel een heel mooi verhaal, want die koe, hoe die dat gedaan heeft, weten we niet. Maar dat lezen we straks in het boek. Koen en Ramses, we zijn hier vanmiddag om naar het verhaal van Joes te luisteren. Weten jullie waar het over gaat? Zeg het maar, over de koe die in het water. Ja, precies. Heel goed. En die maakt een hele lange Reis. Ja, goed zo. Die koe heeft inderdaad 100 kilometer in de Maas gezwommen. Kan jij zo goed zwemmen? Eigenlijk is nu de zwemles. Dat gaan we vrijdag doen. Even verzet. Hey, en denk jij dat Joes goed kan vertellen aan ons? Ja. Dat verwachten we in ieder geval wel. Daar gaan we vanuit. Ja, precies. Daar ga ik ook van uit. Volgens mij kan ze dat ook wel. Zullen we dan dadelijk gaan luisteren naar haar? Ja. Met veel plezier. Graag. Leuk. Dank jullie wel. Leuk initiatief. Ik zou zeggen, geniet en maak er een leuke middag van samen. En nou, een applausje voor Joes. Zo, goedemiddag allemaal. Wat leuk dat je er allemaal zit. Hallo. Goedemiddag. Oh. Ik wil het vooral voorlezen van de koe. Oh, kan je al lezen? Dat staat er inderdaad. Hé koe, waar ga jij naartoe? En wat is die koe aan het doen? Aan het zwemmen. Kunnen jullie ook al allemaal zwemmen? Ja, iedereen kan al zwemmen. Maar ook 100 kilometer. Want die koe heeft 100 kilometer. Ja? Oh, dan mag jij volgend jaar meedoen of over 4 jaar aan de Olympische Spelen. Als je 100 kilometer kan zwemmen. Dat is heel knap, hè? Oké, ik ga beginnen. Hé koe, waar ga jij naartoe? Kijk, die koe die is hier aan het duiken. En hier is de koe een glaasje melk aan het drinken. En hier aan het rugkrauwelen. Oké. Koe verveelt zich. Ze heeft al haar boeken uit, 100 bommetjes gedaan en 28 minuten gewatertrappeld. De andere koeien doen nooit iets anders dan loeien of gras eten. Overal gebeurt van alles, behalve hier in de wei. Boe, boe, boe op de boerderij. Ja, goed? 1, 2, 3. Boe, boe, boe op de boerderij. Stamp maar met je voeten, doe je handen in je zij. Goed, draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je kont. Wiebelen! Gaan we nog een keertje? Gaan we een beetje sneller, ja? Boe, boe, boe. Ja, zo. Boe, 1, 2, 3, 4. Boe, boe, boe op de boerderij. Stamp maar met je klompen, doe je handen in je zij. Goed zo. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiepel met je kont. Nog 1 keer. De laatste keer. 1, 2, 3, 4. Boe, boe, boe op de boerderij. Stap maar met je klompen, doe je handen in je zij. Draai, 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 draai in het rond. Spring in de lucht en wiebel met je kont. Wiebelen! Supergoed, applaus voor de dansers hiervoor, ja. Heel goed. Ik heb nog iets leuks. Iemand heeft een hele mooie koeientaart gebakken. Zie je, dat is een koe en die is zo aan het rugkrauwelen. En dat is een hele zware taart. Dus volgens mij is er voor iedereen genoeg. Dus iedereen die zin heeft in een stukje koeienfly. Hè? Koeienfly, maar dan een echte lekkere. Die mag een stukje zo meteen komen halen. En ik ga daar zitten. En volgens mij waren er nog een paar mensen die wilden dat ik het boek signeerde. Misschien zijn er nog mensen die een boekje willen bestellen, willen kopen. Dat kan allemaal. Superleuk dat jullie allemaal zijn komen kijken. En dat jullie mee hebben gedaan. Heel erg bedankt. Dus dankjewel. Dankjewel. Goed zo. Zo.
Hallo Joes. Hallo, goedemiddag. Goedemiddag. Waar kom je oorspronkelijk vandaan? Uit Heidhuizen. Uit Heidhuizen. En waar woon je op dit moment? In Haarlem, maar ik ben wel heel veel in Limburg te vinden. Ja. En ja, een boek geschreven over de koe. Ja. Hoe kwam je op het idee? Nou, toen ik dat nieuws hoorde dat die koe 100 kilometer had gezwommen en weer veilig op de kant was. Ja, dat vond ik zo bijzonder en zo mooi dat die koe weer veilig en wel aan land was. Ja, toen kreeg ik daar meteen inspiratie van. Ik dacht, hier moet over geschreven worden. Schrijf je vaker boeken? Nee, dit is mijn allereerste prentenboek. Ja. Wat doe je verder allemaal? Ik maak theatervoorstellingen van prentenboeken. Dus normaal van andermans prentenboeken. En nu wil ik ook van mijn eigen prentenboek een voorstelling gaan maken. Die koe, heeft die een naam in het boek? Die heet Koe. Die heet Ja, Koe. Koe heet Koe. Ja, dat is ook wel het makkelijkste Ja, natuurlijk. dat is voor de kinderen duidelijk. Ja. Ja. Voor welke leeftijd is het boek? Voor ongeveer 3 tot een jaar of 7, denk ik, zoiets. Ja. Ja, en er zitten kleurrijke tekeningen in. Ja, Debbie Peters uit Reuver heeft de illustraties gemaakt. En die zijn echt super mooi geworden, ja. En blijft het bij dit boek of komt er nog een vervolg? Nou, die koe die verwacht binnenkort een kalfje. Dus ik krijg wel weer meteen inspiratie wat die koe of wie die koe onderweg is tegengekomen. Of ze misschien een leuke stier in Brabant heeft gezien. En, dus het begint wel weer te borrelen, moet ik zeggen. Ja. Dus de koe gaat weer op reis? Wie weet, ja. Ja, wie weet. Ja. Je doet nu voorlezen in boekwinkels, bibliotheken. Ja. Is dat leuk om te doen? Ja, superleuk. Ja, dat is echt leuk ook om te zien hoe de kinderen erop reageren. En ja, dat is dan toch wel bijzonder. Wat je dan zelf hebt bedacht en dat je dan ziet dat de kinderen het leuk vinden. Dat is wel heel leuk, ja. Ja, daarnaast zing je. Ja, ik zing ook. En de bedoeling is dus nu om hier ook weer een voorstelling van te maken met liedjes en interactief en grapjes. En zodat ik zelf de koe word en het varken en het paard. En, ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Wij gaan het zeker in de gaten houden. Doe dat. Bedankt voor je medewerking en graag tot een volgende keer. Dat is goed. Dankjewel.